Het Sjoekelaan is de 5e woensdag van juli altijd een feestelijk terrein. Van oorlog geen sprake, al is er vanzelfs de sportieve strijd. Ik in de oorlogsjaren waterkeerst in 40, 41 en 42. Daarna net meer. En het is benammen de PC van 1942 die het bijzonder weer. Treien Malje, Jan Rodenhuis, Fijke de Jager en Frans Helfrich loeken oranje shirts aan. Marijke Jongbloed maakte de documentaire vooral over dit verhaal. Centraal staan eigenlijk de treien Oranjeman, het betuur van Jan Rodenhuis, die het wegen ha om in de verboden oranje kleur op te komen, terwijl ze wisten dat er een artscommandant op patenten zit. En dat is een heel lang een mysterie geweest, wie het nou eigenlijk opzet, of wie het toch, zomaar een branidaad. En dat is natuurlijk een prachtig verhaal, wat nou in deze film onthuld wordt hoe het ziet. Ik kan me wel herinneren dus dat die knapen dus met het oranje shirt het veld opkwam. En toen ging er een gejuich op en klappen en dit en dat. Maar ik zou net dat ze goed voelt bij die hartscommandant. Maar ze had tot de boert gaan om het veld op te komen in oranje shirt. De treien Malje leven net meer, maar toch zou het verhaal makker worden. Maar onder andere fragmenten uit het dagboek van Rodenhuis. En dan gaan er mensen staan. Het blijft stil. Meerdere volg je. En dan applaus. We binnen demonstranten worden zien de bezetter en vertien stiepen, morele stiepen. Aad de Jong is de gids. Hij die ik de research voor de documentaire. Hoe hij dat beschreef, dat rekken mij ten diepste. Dat vond ik fantastisch. Waarom rekken dat? Nou, hij zijn huid komt, na de eerste omloop komt hij bij hem, of na de tweede omloop, na dat optreden in die shirt. En die zei, dan mag je hem ophouden, want die Duitsers die zitten hier op het tinten. Dit is levensgevaarlijk. En Jan Rodenhuis die zei, wij konden net weer waarom. Waar wie uw zelfrespect bleun. Wij konden net weer waarom. Na weken woensdag is er nog een bijzondere bijeenkomst op het Sjoekelaan als erebetoon onder treien Oranje Malje.